Het is fantastisch. Morita Ramashi, nou, ik geloof het dat we van komen. Ja, dat is wel. Zeker, ik weet dat je daar is, het is zo wel een schip. Oh, maar ik heb een voor jullie, maar als het niet valt, natuurlijk. Ja, het is maar gaan. En het is niet te kijken. Ja. Als eerste gaat men in de mikwe, zoals het heet. De mikwe is het Joods rituele bad. Precies dezelfde weg die wij van de week ook hebben genomen vanuit Tiberias door het Jordaandal en gaat richting Jeruzalem. Helemaal daar, of in het puntje zullen wij straks staan. Dwars door diezelfde Doodzee heen lopen. Ja. En dan, als we met diezelfde dijk meegaan, zien we dat daar een nieuw berglandschap begint. En dat is dus het Edomitisch gebergte. Okay? Dus hier aan de overkant zien we precies die scheidingspunt tussen het Edomitisch gebergte aan de rechterzijde en het Moabitisch gebergte aan de linkerzijde. En het Edomitisch gebergte heeft weer iets te maken met ons verhaal van Masada. Die derde is na 4 jaar, nadat hier een burgeroorlog van 4 jaar is, zien we dat die derde, Pompeius de Romein, die klopt aan de deur en die zegt: heren, genoeg geweest, dit land wordt ingelijfd in het Romeinse Rijk. En dit land? Dat allemaal zo meteen zien, of tenminste de basis die daarvan over is. Uiteindelijk beschrijft diezelfde Josephus Flavius in zijn cirkel. We zien de zitbankjes aan de zijkant. We kunnen nog op sommige plekken zelf de vloertegels zien liggen. Ik heb al een paar keer gehad over Josephus Flavius. Ik weet niet of jullie ooit van hem hebben gehoord.